Reizigers hoeven zich geen zorgen te maken dat er vanaf 2025 geen bussen meer rijden in de provincie, belooft gedeputeerde Van der Maas. Er zal altijd een bus rijden. En mensen die zeggen, ja, ik heb straks geen bus meer, onzin. Er zal altijd een bus rijden, desnoods regelen we het vanuit de provincie zelf. En wat zijn de andere opties die de provincie nog heeft? En verder in deze Zeeland nu vandaag. Er wordt steeds meer Vlaams gesproken op de bouwplaats. En na 42 jaar verlaat Trudy haar kleuters. Goedenavond. Te weinig geld en niet uit te voeren duurzaamheidseisen. Dat zijn de belangrijkste redenen waarom er geen enkele busmaatschappij geïnteresseerd is om vanaf 2025 het busvervoer in Zeeland te verzorgen. De provincie moet nu met een plan B komen om toch de grote bussen over ruim een jaar te laten blijven rijden. Het kwam als een nare verrassing 2 weken geleden dat geen enkele vervoersmaatschappij vanaf 2025 het busvervoer in Zeeland wilde verzorgen. Desgevraagd wilde geen enkele maatschappij zeggen waarom. Maar tegen gedeputeerde Harry van der Maas klonken de volgende bezwaren. We willen heel graag elektrisch vervoer. De geïnteresseerden zeiden, doe dat niet te snel, want dat is ook een behoorlijke investering. Ook de concessie duur, we willen 8 jaar. De vervoerders zeiden, ja, eigenlijk willen wij langer, dat we voor een langere periode afspraken maken. En ook de vergoeding die de maatschappijen krijgen om het vervoer te verzorgen, vinden ze te laag. En het onrendabele scholierenvervoer blijkt ook een probleem. Dat het aan het nieuwe vervoersplan van de provincie zou liggen, klopt volgens Van der Maas niet. De geïnteresseerde vervoerders die hebben gezegd, daaraan ligt het niet dat wij het niet hebben ingeschreven. Sterker nog, dit ging enkel en alleen over het deeltje in die nieuwe strategie, wat nog zeg maar de vaste lijnen zijn. Met de input van de maatschappijen gaat de provincie nu aan de slag. Mocht er voor eind 2024 alsnog geen oplossing zijn, dan gaat het huidige contract met Connection voor een tijd verlengd worden. Connection moet daaraan meewerken, zodat er gegarandeerd bussen blijven rijden. En ik praat erover verder met politiek verslaggever Pim van den Bergen. Ja, Pim, het is een hele lijst aan bezwaren. Laten we er even eentje uitpikken. Dat is die vergoedingen die de maatschappijen willen en die de provincie wil betalen. Ligt dat ver uit elkaar? Er werden vanmiddag geen bedragen genoemd, maar wel percentages, namelijk 15 tot 20%. Het gaat om miljoenen, dus dat is best wel fors. Ja, heeft deze vertraging ook nog gevolgen voor dat mobiliteitsplan dat van in 2025 in moet gaan? Harry van der Maas bezweert van niet. Sterker nog, hij zegt dat in 2024 al in 3 gebieden in Zeeland dat plan in werking gaat. En dat de rest van de provincie er in 2025 aan moet geloven. Ja, nu even terug weer naar de oplossing. Wat zijn nou eigenlijk de concrete oplossingen die nu op tafel liggen? Nou, het zijn er 3. We kunnen kijken of we aan kunnen sluiten bij Zuid-Holland. Er komt een concessie voor onder andere Goeree-Overflakkee. Nou, dat ligt vlakbij ons, dus kunnen we daar aansluiten. Dan hebben we vervoerder Arriva. Die willen eventueel ook wel, maar alleen in combinatie met ook het spoorvervoer. Dat doen ze al in Limburg. En dan heb je ook nog een oplossing dat de provincie het zelf gaat doen. Dat doen ze nu ook al bij het fietsvoetveer. Richten ze een eigen BV op en dan kunnen ze het vervoer zouden ze zelf kunnen doen. Maar daar zitten nog wel ontzettend veel haken en ogen aan. Het is weer afwachten. Pim van den Bergen, dankjewel. Op bouwplaatsen in Zeeland wordt meer en meer Vlaams gesproken. In de provincie is er een groot tekort aan geschoolde bouwvakkers, terwijl er in België een overschot is. Vooral in Zeeuws-Vlaanderen worden vacatures vaak ingevuld door onze zuidenburen. Ja, we wonen hier in Zeeuws-Vlaanderen op de grens, dus de stap naar België is voor ons makkelijk gezet. In België zijn er meer bouwbedrijven en meer krachten beschikbaar dan hier in Zeeuws-Vlaanderen. Dat geldt ook voor de Belgische aannemer Regie van Puivelde, die veel klanten heeft in Zeeuws-Vlaanderen. Die mix van kortbij, dus we hebben ook allemaal, we wonen de grens, we zitten kort bij elkaar, dan het gemakkelijker de klik te maken is van ik krijg gewoon de grens over en ik kijk daarachter werken. Bouwend Zeeland, de vereniging van bouwbedrijven, denkt dat naast de arbeidskrapte ook de vergelijkbare cultuur een rol speelt. Veel Vlaamse bouwvakkers en bedrijven voelen zich thuis in Zeeuws-Vlaanderen. Want dat is zo heel belangrijk dat de cultuur matcht om een goede werkverstandhouding te krijgen. En ook gewoon de vraag die er is. Uiteindelijk is in Vlaanderen wordt er ook nog steeds gebouwd, is er ook nog steeds een grote woningbehoefte. Dus de cultuur en de vraag samen maakt dat de mensen komen vanuit Vlaanderen. Dat er in de Zeeuwse bouwsector een tekort aan geschoold personeel is, heeft volgens Bliek verschillende oorzaken. We hebben een ongelofelijke groei gehad de afgelopen 3 jaar. De rentes waren heel laag, waardoor heel veel mensen konden kopen. Dus de vraag steeg uiteindelijk. Nou, de bouwcapaciteit die steeg daarmee. En we voelden het al aankomen dat de capaciteit nijpend werd met personeel.
En ja, waar dat precies vandaan komt, ik denk dat dat ook nog steeds te maken heeft met 2011, waarin we toch een grote uitstroom hebben gehad. En we moeten ervoor waken dat die uitstroom niet nog een keer plaatsvindt. Dus vooral blijven bouwen, de continuïteit is heel belangrijk. Maar om te blijven bouwen heb je bouwvakkers nodig. Er moet volgens Bliek snel actie worden ondernomen. Dus dat we nog meer aandacht moeten besteden aan de opleidingen. We moeten kijken hoe we zij in stromers warmer kunnen krijgen. Of ze in de branche willen komen, of het een uitdagende branche is. En of ze bereid zijn om te scholen. Ja, dat zou in feite vanuit de scholen moeten uitgestuurd worden. Hè. Toch al, denk, laten we zeggen, vanaf het laatste jaar lagere school, dan zijn er toch al veel kinderen dan toch al voor wat keuzes beginnen staan. Wij proberen stageplekken te voorzien voor de praktijkschool hier in Hulst en in Terneuzen. Daar zijn we mee bezig en dan proberen we de jongeren op die manier warm te maken voor het vak. Tot het zover is, maakt Mannaat dankbaar gebruik van onze zuidenburen. Niet alleen vanwege hun vakbekwaamheid, maar ook vanwege hun houding. Wat je veel ziet is de 9 tot 5 mentaliteit, hè, wat je eigenlijk overal wel hoort. En ik merk bij de Belgische collega's dat dat eigenlijk gewoon niet bestaat. Het is soms de mentaliteit. In Nederland ga je schrapper misschien zeggen, ik kan nog een sigaretje rollen of een koffietje drinken. En in België ja, dat is een kwartiertje eten en terug beginnen. Misschien dat daar een beetje de mentaliteit in zit, maar ja, dat is ook niets verkeerd. Hoor. Als op het einde van de dag het werk wordt gedaan, is het perfect. Hè? Nu komt de regen met bakken uit de lucht. Maar dat hadden de boeren op Schouwen-Duiveland graag ook eerder in het jaar gehad. Door de droogte in het voorjaar en gebrek aan zoet water is daar een deel van de oogst mislukt. De aardappelopbrengst is bijvoorbeeld 15% minder dan vorig jaar. En een deel van de aardappels is misvormd. Dus we hebben niet alleen minder opbrengsten, maar we hebben ook nog eens een mindere kwaliteit product. En dat is eigenlijk het is heel vervelend, want op een gegeven moment kom je toch in een financieel probleem als een landbouwer zijnde. De boeren luiden daarom de noodklok. Als het aan hen ligt, komt er snel een pijpleiding met zoetwater uit het Haringvliet. Dat kost veel geld, maar niets doen is geen optie meer. De toekomst van Schouwen-Duiveland, als we niks doen, is zeer somber. Tijdens een politieactie zijn er gisteren 107 boetes uitgedeeld voor onveilig gedrag op de weg. Agenten controleerden vanuit een touringcar de voorbijrijdende auto's op de A58. Daarbij werd speciaal gelet op het vasthouden van een mobiel achter het stuur. Daarvoor werden uiteindelijk 94 boetes uitgedeeld. Op het vasthouden van een mobiel achter het stuur staat een boete van €380. Er zijn geen nieuwe ontploffingen meer nodig om de overgebleven resten van de Middensluis in Terneuzen te slopen. De ontploffingen van gisteren waren de laatste in een serie van in totaal 15 plofreeksen. Voor het slopen van de oude sluis waren uiteindelijk meer ploffen en tijd nodig dan van tevoren gedacht. Zo lag de sloop lange tijd stil door een uit de hand gelopen ontploffing aan het begin en bleek de ondergrond slapper dan gedacht, waardoor er met minder springstof kon worden gewerkt en er dus ook meer ploffen nodig waren. Morgen dan gaat de eerste symbolische spade de grond in op het voormalige veerplein van Perkpolder. Dat betekent dat 20 jaar nadat de veerdienst werd opgeheven er nu echt een begin wordt gemaakt met het stranddorp Waterzande. Daarmee krijgt het gebied een lang verwachte sociaal-economische impuls. Ooit was de haven van Perkpolder een bruisende bron van inkomsten voor de omgeving daar. Maar toen het autoveer wegviel door de opening van de Westerschelde-tunnel, werd het een economisch achtergesteld gebied. Het plan Perkpolder moest daar een eind aan maken. 2003, 2004 was het, toen dat eerste initiatief verwoord werd. En er is toen ook op dat moment gezegd dat het een sociaal-economische impuls moest geven, wat daar ontwikkeld zou gaan worden. Ook als compensatie van het verdwijnen van het veer. En dus kwam er een plan voor een unieke golfbaan met huizen, horeca en jachthaven. Voorstanders zagen het helemaal zitten. Het is een prachtig plan en daar kun je kleine wijzigingen in aanbrengen. Maar een prachtig plan en ik denk dat ik hier nog een balletje ga slaan. Maar dat balletje werd nooit geslagen. Want de grond die ervoor zou moeten worden aangevoerd, zou van industrieklasse worden, zeg maar licht vervuild. En na de malaise met de nieuwe dijk een stukje verder, waar flinke vervuiling in bleek te zitten, werden alle grondplannen door een aantal omwonenden met argusogen bekeken. Er ligt hier al een dijk met 300.000 kuub vuile grond. Men was van plan hier 8 miljoen kuub of 10 vuile grond te gaan dumpen. Dus ja, waarom zouden wij nu ineens 100% gaan geloven in sprookjes? Ondanks alles is morgen de eerste symbolische spadesteek een feit. Waterzande BV begint met de bouw van de eerste appartementsgebouwen.
Wel, voor Waterzanden is dit een heugelijk moment, uiteraard. We hebben daar nu toch ettelijke jaren aan gewerkt, naar uitgekeken om dit dorp, de eerste steenlegging van dit dorp, te kunnen realiseren. We zijn steeds blijven geloven in ons project. We hebben ook steeds daar voldoende stakeholders bij betrokken. En wij hebben ons altijd comfortabel gevoeld in onze strategie. En nog steeds. Het begin is er, maar er is nog veel te doen. De westelijke Perkpolder moet zo'n 12 meter de lucht in voordat het stranddorp Waterzanden helemaal klaargemaakt kan worden. Wethouder Ruijsen is blij met deze stap, maar ziet dat de reis nog niet is afgelopen. Voor mij is het een heuvel die we genomen hebben. Of een berg die we genomen hebben, maar ja, wel... Op naar de volgende. We zijn nog niet klaar. Volgend jaar moeten de eerste appartementsgebouwen in Waterzanden gereed zijn. Ze zien tijdens hun carrière generaties aan families voorbij komen in hun klas. Daardoor zijn ze een bekende verschijning. En dan hebben we het over de meesters en juffen van de basisschool. En als ze dan met pensioen gaan, dan blijkt iedereen ze nog te kennen. Zo merkte vandaag ook juf Trudy uit Zierikzee. Na 42 jaar nam juf Trudy vandaag afscheid van haar vertrouwde Sint-Willibrordusschool in Zierikzee. Een feestelijke dag, maar ook een dag om herinneringen op te halen. Ja, iedere dag ging ik met plezier. Ik ging met plezier. Het was altijd een feestje. Aan het begin van de dag zijn ze blij met je. Aan het eind van de dag zijn ze nog blij. Kwam je dus uit school nog even in die stad, dan riep ik: hey, juf Trudy. En dan was het net of ze je voor het eerst zagen die dag. Hoe is het mogelijk? Puur. Ze zijn zo puur. Dat was het mooie. Jullie gaat nu weg. Is dat nu even weg? We kunnen nu de echte juffen missen. De juf werd vandaag overspoeld met dansoptredens, voordrachten van gedichtjes, cadeautjes en vooral heel veel knuffels van haar leerlingen. Ik heb ze natuurlijk allemaal in de klas gehad. Het zijn mijn kindjes, mijn schatjes. Ja, fantastisch. Fantastisch. Ik denk dat ik nog een traantje zal pinken als ik hier aan terugdenk. En dat geldt ook voor de leerlingen van juf Trudy. En daarom willen ze speciaal aan haar gericht nog wat zeggen. Juf Trudy, ik ga je missen en bedankt voor alle knuffels die je aan ons geeft. Doei. Doei, juf Trudy. Vond je lief. Doei, juf Trudy. Dat het nat was buiten, dat heeft u zelf ook wel gezien. En zo niet, bij deze. In totaal vielen vandaag 15 tot 20 millimeter regen. Vanavond wordt het wel langzaam droog. Dit weekend wordt het droger dan vandaag. Maar goed, dat is ook weer niet zo heel erg moeilijk. Het wordt wel wat kouder, met maximaal 15 graden. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu van vandaag. Een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.